is dit fijn om te horen. Katrina and the Waves met Walking on Sunshine. En daarvoor nog een, laat ik vragen aan jou wat het was. Floris van Lier. Misschien dat je het nog wel onthouden hebt welke plaat ik daarvoor draaide. Ja, het vijfde deel van Coldplay. Nou, dat is wel duidelijk. Dat is heel goed. Coldplay. Jij zou graag naar Coldplay toe willen. Zeer graag. En je hebt ook wel je best gedaan de afgelopen week. Ja, voor jullie show natuurlijk van donderdag, waar ik helaas niet bij kan zijn. En vanochtend al vanaf 9 uur achter de computer en toch niet ertussen. Oh nee, dat geloof ik wel. Dan moet je echt de hele rij gaan liggen voor de deur, bij wijze van spreken. Ja, het was binnen 5 minuten geloof ik al gebeurd. Dus, Ja, als dat Gelderdoom al een keer heel makkelijk kunnen uitverkopen dan nu jaren later 2 Ahoy-shows, dat is minder personen, dat is altijd lastig. Ja, dan zit je dan met je cd'tje. Ja. En je videoclips op YouTube, dat ben je er nog niet helemaal. Nee. Hoe erg ben jij into Coldplay? Ik stelde net een vraag over dat nieuwe album, Viva la Vida en Death and All His Friends. Wist jij hoe het zou zijn, hoe die eruit ziet? Ja, ik wist hoe die eruit zou zien. Gewoon via hun site. En ik hou gewoon veel bij over die gasten. Ik ben ook bij het Gelderdoom geweest. En dat soort zaken. Dus ik wist wel hoe die eruit zou gaan zien en waar het vandaan kwam. Gelderdoom was trouwens toen een hele bijzondere dag, hè, dat optreden. Ja. Wat was dat ook alweer? Volgens mij was het een ramp. Wat was daar ook alweer? Dat was 7 juni. Oh, ik weet het niet. Weet jij dat nog? Bomaanslagen in Londen inderdaad. Oh, dat was het inderdaad. Ja. Maar die show was toch wel goed toen? Ja, dat was fantastisch. Wij begonnen toen wel met een opmerking daarover inderdaad. En dat was wel even goed, maar daarna ging ze helemaal los. En dat was fantastisch. Ja, dat is alweer een tijdje geleden. Ze hebben inmiddels een hoop nieuw werk uitgebracht. Ja. Het zou leuk zijn als je erbij kon zijn. Uit welke eeuw komt volgens jou die afbeelding, dat schilderij van het album van Coldplay? De 19e eeuw, 1830. Je hebt het opgezocht, hè? Yep. Dat is heel slim, maar het is namelijk ook het goede antwoord. Fantastisch. Dat betekent dat je erbij gaat zijn, man. Hartstikke goed. God, wat fijn zeg. Het heet La Liberté Guidant de la Peuple. Het is gemaakt door Eugène Delacroix. Ik zou het lekker vergeten en ontzettend gaan genieten die 2 oktober, want je gaat naar Coldplay toe. God, wat fijn zeg. Jongens, jullie maken me ontzettend blij. Nou, graag gedaan voor je. Bedankt jongen.